Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Matthäus. Lof zij u Christus. In die tijd zei Jezus tot zijn leerlingen: denkt erom, beoefent uw gerechtigheid niet voor het oog van de mensen om de aandacht te trekken. Anders hebt gij geen recht op loon bij uw Vader die in de hemel is. Wanneer gij dus een aalmoes geeft, bezuin het dan niet voor u uit, zoals de huichelaars doen in de synagogen en op straat, opdat zij door de mensen geprezen worden. Voorwaar, ik zeg u, ze hebben hun loon al ontvangen. Als gij een aalmoes geeft, laat uw linkerhand dan niet weten wat uw rechter doet, opdat uw aalmoes in het verborgene blijven. En uw Vader die in het verborgene ziet, zal het u vergelden. Wanneer gij bidt, gedraagt u dan niet als de schijnheiligen, die graag in de synagogen en op de hoeken van de straten staan te bidden, om op te vallen bij de mensen. Voorwaar, ik zeg u, ze hebben hun loon al ontvangen. Maar als gij bidt, ga dan in uw binnenkamer, sluit de deur achter u en bid tot uw Vader die in het verborgene is. En uw Vader die in het verborgene ziet, zal het u vergelden. Wanneer gij vast, zet dan geen somber gezicht zoals de schijnheiligen. Zij verstrakken hun gezicht, om bij de mensen te tonen dat zij aan het vasten zijn. Voorwaar, ik zeg u, zij hebben hun loon al ontvangen. Maar als gij vast, zalf dan uw hoofd en was uw gezicht, om niets aan de mensen te laten zien dat gij vast, maar vast voor uw Vader die in het verborgene is. En uw Vader die in het verborgene ziet, zal het u vergelden. Woord van de Heer, wij danken God. U die zich hebt aangesloten om dit woordje tot u te nemen. Het kerkelijke vasten gaat aan de mensen om ons heen voorbij. Waarschijnlijk ook voor u, die kijkt en luistert. Waarbij de oudere mens zich kan excuseren, omdat je na het bereiken van een bepaalde leeftijd niet meer hoefde, niet meer moest. Laten we daar duidelijk over durven zijn. Misschien kunt u wel nog terugdenken aan het vastentrommeltje. Dat wat we vroeger zo noemden. Na het terugkeren van de klokken uit Rome op Paaszaterdagmiddag, dat wil zeggen de zaterdag voor Pasen, mochten openen om 12 uur. We vielen aan om te proeven wat er voor heerlijks toch allemaal voor ons bewaard was gebleven. We smulden daarvan. Sommigen waren zuinig, deden er nog weken over. Maar er werd gevast door de kinderen, ook door de ouderen natuurlijk. We wisten niet beters. Het was zo. Tegelijkertijd is heel die rite daarover verdwenen, waarbij het modern is om te spreken over de reiniging van het lichaam tegenwoordig. Over de reiniging van de geest. U kunt dat misschien al gelezen hebben, of je hebt ervan gehoord in tal van bladen, waar ze ons overtuigen wat een reinigend effect het vasten voor het lichaam heeft. En dat het doorwerkt in je geest, dat je er vitaler en beter uitkomt. Je wordt er een gezonder mens van. Daarom zijn waarschijnlijk ook genoeg niet de gezondheidsgoeroes in beeld, maar een ieder die met welke middelen dan ook ons vertelt, door je te onthouden van dit of dat, kom je stukken beter weer in het leven te zitten. Natuurlijk niet verkeerd om aan jezelf te werken en aan te denken aan je eigen lichamelijke en geestelijke gezondheid. Maar als ik de verhalen uit de schriften beluister, is er echt wel meer aan de hand. God zelf, zijn wet, zijn koninkrijk hier op aarde, staan immers nu op het spel. Dat moet u zich realiseren. Niemand durft dat te zeggen tegenwoordig. Omdat je weet dat een mogelijke hoorder zich meteen afkeert. Zet u de knop nu om? Dacht ik al, zou best kunnen. De verleiding is groot. Wanneer we u vragen, denk eens over vasten na. Ook al bent u misschien op leeftijd. We worden uitgenodigd in het vasten om helemaal met God in het reine te komen. Niet alleen met ons lichaam, maar ook met ons hart en onze ziel.
om ons weer te wijden aan Gods leefregels en daarmee aan de komst van een koninkrijk. Dat is goed voor de vrede op aarde, maar ook goed voor de eeuwige vrede straks. Als de wereld zo fantastisch was, hadden we geen ellende, geen oorlog, geen strijd, geen haat, geen verdeeldheid. Maar zo fantastisch gezond is die wereld niet. We zijn ziek tot op het bot, kunnen we bijna zeggen. Waar is er geen onrust? Waar is geen pijn, geen moeite, geen last voor menigeen in de wereld? Er moet gevast worden, individueel, en elkaar dan helpen om er een golf van te maken. Een tsunami van goedheid, zodat het ons weer allemaal beter kan gaan. Een hele simpele vertelling uit het boeddhisme leert ons misschien heel veel. Leerlingen van Boeddha kwamen bij de meester en vroegen hem: kunt u ons zeggen wat het verschil is tussen bloemen graag zien en van bloemen houden? Hij dacht er even over na en zei: Boeddha, wie graag bloemen ziet, plukt ze. Wie van bloemen houdt, geeft ze elke dag water. Mensen, wie dit begrijpt, begrijpt het leven. We kunnen daarop inhakend een klein stapje verder gaan. Wie graag vruchten van de boom geniet, laat ze eerst rijpen. Wat we zien, echter om ons heen, is dat al een vrucht geplukt wordt voordat ze gerijpt is. Onder het motto, alles moet kunnen, alles moet mogen. En dat leeft de wereld uitgebreid. De lessen seksualiteit op basisscholen, ook in de laagste groepjes, leren ons dat toch. Wie als ouder daartegen protesteert, krijgt te horen dat ze niet meer van deze tijd zijn. Akkoord. Was het jaren geleden niet aan de orde om de jeugd voorlichting te geven thuis? Nu slaan we, zoals dat altijd gebeurt in de geschiedenis, oneindig ver de andere kant op. Wat we missen is het evenwicht en dus evenwichtigheid. Vasten begint bij onszelf in het klein, om ons te zuiveren, om weer in de tred en in de geest van het evangelie die stapjes te zetten, welke goed zijn voor de zegening van ons eigen ik, lichaam en geest. En wat wij kunnen uitstralen, dragen we door naar anderen. En dus krijgen we op den duur een betere wereld. Oftewel, zoals we vroeger zeiden, verbeter de wereld, begin bij uzelf. Succes ermee.